verliezen, dat zijn jullie niet meer gewend. Nee, maar soms is het wel goed dat het gebeurt. En ik vond Bevo een betere vechtersmentaliteit hebben als Lions. En dan moeten we gewoon de komende week echt hard aan werken. Waar lag dat aan, dat Bevo vandaag sterker was dan jullie? Ik denk dat ze gewoon echt de wil hadden om te winnen vandaag. En dat hebben Lions normaal gesproken ook. Maar dan vond ik dit toernooi gewoon wat minder. En of dat te maken heeft met een periode waarin ze vrij hebben gehad, dus ook gewoon even niks hebben gedaan. Deze ploeg heeft het gewoon nodig om heel veel met elkaar te trainen. En dan kunnen ze ook presteren als team. En met name dat team was er gewoon niet, dit weekend, deze 3 dagen niet. En komt het dan alleen omdat je even vrij hebt gehad? Of omdat het misschien voor de spelers dit even een tussendoortje is tussen de echte belangrijke competities in? Nou ja, als je elke individuele speler vraagt, dan is het LHD enorm belangrijk voor hun. En ik zie het meer als opstapje naar. Maar spelers willen hier gewoon voor de winst gaan. Dus ik denk zeker dat het te maken heeft met het feit dat we gewoon heel even rust hebben gehad. Dat we niet hebben getraind met elkaar. En dan moet je elkaar weer zoeken. En het is ook logisch. Maar er worden nu gewoon te veel fouten gemaakt in de wedstrijden. Ja, en dat mag gewoon niet. Niet op dit niveau. Je gaf voor het toernooi aan dat je een aantal jongere spelers wilde inpassen in het team. Dat heb je gedaan met Thomas Dekker onder meer. Hoe is dat bevallen? Ja, heel goed. Kijk, Thomas heeft vandaag denk ik prima laten zien dat hij dicht tegen team 1 aan zit. Van de week hebben we dat Mats Pastoor, Niels Poot, Freek, die heeft ook een stukje gekiept gisteren. Dus ze zien gewoon wel wat ze nodig hebben om dat niveau te bereiken. En ik ben gewoon blij dat we dat hebben gedaan, dat we die keuze ook hebben gemaakt om die jonge jongens erbij te betrekken. Nou verliezen jullie vandaag jullie eerste officiële nederlaag dit seizoen. Hoe is de sfeer nu? Ja, dat is gewoon niet leuk. Weet je wil nooit verliezen. Dat heb ik de jongens ook gezegd. En ik kan ze erop aanspreken dat ik vind dat ze niet te goed hebben gehandbald. Dat ze fouten hebben gemaakt die eigenlijk niet mogen. Maar we moeten wel door. En dat betekent dat ze nu weer heel even vrij krijgen. En dat we in januari echt heel hard moeten gaan trainen om ervoor te staan in de Final Four en de EF groepsfase.